voor zijn grap of een bloemrijke taal. Het is waar gebeurd, dus sowieso een goed verhaal. De waarheid is strak genoeg, ik ben jouw geur. Steek van wallen, ik hang aan je hoek. Tel van toen en hoe dat dan ging. Nou neem me maar mee in een mooie herinnering. Ik kijk uit het hart, ja, sowieso een goed verhaal. Dames en heren, de lente is weer in het land en de zomer staat gewoon weer voor de deur. Dat betekent dat we weer lekker op het terras kunnen gaan zitten en mensen kijken. Ja, we hebben hier de hele middag bij Jut en Jul in het zonnetje gezeten. Het is wel een beetje, vond ik wel verwarrend, want er staat aan de straat staat een bord, kom binnen en dan wijst naar het terras. Dus ik heb even staan durven, maar we zijn uiteindelijk ook gewoon buiten gaan zitten. Maar ja, het is toch lastig, kom binnen. Wij zijn op een pijl naar het terras. Maar het leuke van op het terras zitten, dat maakt niet uit. Ik heb de hele middag gewoon op een kopje verse munthee gezeten. Drie kopjes verse munthee heb ik gezeten. Maar het maakt niet uit wat je drinkt. Dat hoeft helemaal niet alcohol te zijn. Maar gewoon dat je gewoon ergens een lekker plekje hebt en mensen kijkt. Dat is toch heerlijk. Dat is, volgens mij is dat een gemeenschappelijke hobby van elke Nederlander, van elke mens. Ja, gewoon, wat is nou lekker dan gewoon gaan zitten en dan gewoon met mensen. Nou. Jullie hebben een topavond. Ja, nou ja, zoiets. Maar ik weet nog goed, ik vind het zo leuk mensen kijken. En daarover gaat het liedje wat we zo gaan doen. En in dat liedje, Mooie Mensen heet dat. Er komen beschrijvingen voor van allerlei soorten, type mensen. En er zit ook een echtpaar in van ver in de 80 in dat lied. En dan moet ik altijd denken aan een keer dat we met Pater Moeskoen in de Haarlemse Stadsschouwburg speelden. Een prachtig gebouw. Uit de jaren 20 denk ik, met zo'n mooi rondlopend balkon, een enorme kroonluchter van die rode pluche stoelen. Echt een feest om dat te mogen spelen alleen al. En we speelden daar in een bomvolle zaal en we hadden een programma dat was best een beetje van dik hout, zaag met planken, zeg maar. Dat was een beetje iets aan de lopen kant was het nog wel, onze beginjaren in het theater. En toen zaten we hier vooraan, op de eerste rij,
Nou ja, zoals jullie. Met een soort bestuursvoorzitter en een man die verder helemaal niks dacht te zijn. Zichzelf totaal onderschattende man. Maar die heb ik zien opgroeien daar, vandaar dat ik mijn hoop op jullie gevestigd heb. Maar het was in een situatie, dat is ook een hoog podium, en ze zaten zo op de eerste rij. Maar die mensen waren echt ver in de 80. Die waren al veel langer bestuurslid. En, en ik heb de hele eerste set met waar we zaten te spelen, heb ik de hele tijd zo vanuit een ooghoek gekeken. Denk, die hebben ergens bij het aankruisen van een abonnement een verkeerd kruisje gezien. Ik had niet gedacht hier terecht te komen. En ik had me mentaal voorbereid om na de pauze twee lege stoelen hier te zien. Net zoals ze nu is het. Maar in het begin moest ik even wennen, maar nou, die ervaring had ik in Haarlem ook. En dat schetst mijn verbazing dat na de pauze zaten die mensen er nog steeds. En tegen het einde van de show. Daarom zei ik al, jongen, als jij hier straks met elkaar gaat. Tegen het einde van de show, die man die ging staan en die ging met een platte hand zo in het ritme van de muziek op de rand van het podium, zoals hij er zou prima kunnen. Zo, en zo verliefd als die vrouw naar die man keek, dan ben ik nooit meer vergeten. Dus, maar goed, mensen kijken, daar ging het over. Nou, dames en heren, ik heb het een beetje ingeleid wat er gaat gebeuren. Veel plezier bij het volgende liedje. Mooie mensen. Als je daar zit, het leven trekt aan mij voorbij. Twee deftige dames en een oude persoon. Een meisje op skates lacht naar mij. En ik kan blijven kijken. Ik geniet van haar lach. Wat een mooie mensen. Wat een mooie in een prachtig design. Hij laat haar vol trots zijn tattoo zien. Ze kijkt hem bewonderend aan. En ik kan blijven bekijken. We nemen compleet in beslag. Wat een mooie mensen. Wat een mooie dag. Mooie mensen, mooie dag.